We are going to be speaking about power. Dit weekend gaan we spreken over kracht. What the Bible calls power. Zoals de Bijbel The het kracht source of noemt. power. There are two things that we'll De be focusing bron van on. kracht. Er zijn twee dingen waar we op gaan focussen. In Romans chapter 1 verse 16, In Romeinen 1 vers 16 Paul says that the gospel is the power of God. zegt Paulus dat het evangelie de kracht van God is. The gospel is the power of God. Het evangelie is de kracht van God. And because it is the power of God, he says he is not ashamed of the gospel. En omdat dat juist de kracht van God is, zegt hij, ik ben er niet voor beschaamd. If Paul had never seen a life changed by the power of the gospel, he could have been ashamed of the gospel. Als Paulus nooit een leven had zien veranderen door de kracht die dat evangelie heeft, dan had hij er misschien voor beschaamd If geweest. Paul had never seen a drunkard turn into a sober man or woman, he could have said, I am ashamed of the gospel. Moest hij nooit een dronken man tot een nuchter persoon zien transformeren, dan had hij er misschien beschaamd voor kunnen zijn. If he had never seen a violent, angry person become kind and gentle, he could have said, I am ashamed of the gospel. Als hij nooit een agressief persoon had zien veranderen in iemand die liefdevol is, dan had hij er zich misschien voor kunnen schamen. If he had never seen a thief turn into a giving, generous person, Als hij nooit een dief had zien veranderen in een vrijgevig persoon, he could have said, I am ashamed of the gospel. dan had hij kunnen zeggen, ik schaam mij voor het evangelie. If he had never seen an impure woman or man become pure and forgiven and holy in Jesus, he could have said, I am ashamed of the gospel. Als hij iemand die onrein was, had zien veranderen in iemand die rein was, dan had hij zich kunnen schamen voor het evangelie. If he had never seen a legalistic Pharisee become a transformed, heart-obeying Christian, he could have said, I am ashamed of the gospel. Moest hij nooit een wettistisch farisee zien veranderen in een liefdevol en geduldig persoon, dan had hij zich misschien kunnen schamen voor het evangelie. But Paul said, I am not ashamed of the gospel. Maar Paulus zei, ik schaam mij niet voor het I evangelie. am not ashamed of the gospel because it is the power of God for salvation to everyone who believes. Want het is een kracht van God tot zaligheid voor ieder die gelooft. We do not need to be ashamed of the gospel. We hebben geen reden om ons te schamen voor het This evangelie. weekend we're talking about power. We're going to be talking about the gospel. Dit weekend gaan we spreken over kracht en over het evangelie. But we're focusing on one aspect of the gospel, Maar we one gaan- aspect of this power. We gaan ons focussen op één aspect van deze kracht, op één aspect van dit evangelie. Not to be taking it apart, not to be looking at the details and the technical words and the theology. We gaan het niet allemaal uiteenhalen en naar de kleine technische details gaan kijken. But we're looking at the center, the very essence of the gospel. We gaan naar het centrum en de essentie van het evangelie kijken. What is the gospel? Wat is het evangelie? Jesus hanging on the cross was the gospel. Wat is het evangelie? Christus die aan het kruis hangt, dat is het evangelie. And in the next book of the Bible, in 1 Corinthians chapter 1, En in het volgende Bijbelboek, in 1 Korinthe 1, two times Paul tells us, verse 18, zegt Paulus ons 2 keer, in 18 and in 24, Paul tells us in vers 18 en 24, that the word of the cross is foolishness to those who are perishing, dat het woord van het kruis is voor hen die verloren gaan wel dwaasheid, but to us who are being saved, it is the power of God. maar voor ons die behouden worden is het een kracht van God. The gospel is the power of God, Evangelie is een kracht van and God. the word of the cross is the power of God. En het woord aan het kruis is de kracht van God. In verses 23 and 24, Paul says, Christ crucified is the power of God and the wisdom of God. In vers 23 en 24 staat er, Christus gekruisigd is een kracht van God. And that's what we're going to be looking at this weekend. En dat is waar we naar gaan zien dit weekend. I don't know about you, Ik weet niet wat dat voor u is, but I need power in my life. maar ik heb kracht nodig in mijn leven.
I know what it is like to experience the power of sin, to experience the power of addiction. Ik weet wat het is om de kracht van zonde en van verslavingen te hebben in mijn leven. To experience the power of my own nature pulling me down into the darkness. Om te ervaren wat het is om mijn eigen zondige natuur die mijn eigen naar beneden trekt. But I need another kind of power. Maar ik heb een ander soort kracht nodig in I mijn need the leven. power of God, which is the gospel, which is Jesus hanging on the cross. Ik heb kracht van het evangelie nodig, wat dat Christus aan het kruis is. So I'm not sharing with you this weekend as someone who has arrived or has some higher state of holiness. Dus ik deel dit weekend niet per se als iemand van die er is geraakt en die van een hogere status van heiligheid komt. But I'm sharing with you as a very needy sinner who I know that I have a need of power and I have found the power. Maar ik deel hier als een zondaar die evenveel nood heeft aan de kracht van Christus. So before we go into this more, Dus vooraleer dat we verder gaan hierin, I would like to kneel down to have a prayer. wil ik graag knielen om nog eens God te zoeken in gebed. Loving Father in heaven, Liefdevolle Vader in de hemel, we have come here together to be blessed. we zijn hier samengekomen om uw zegeningen te ontvangen. We have come here together to receive from you, We zijn hier samengekomen om van u te ontvangen, to receive strength and power, om kracht te ontvangen. that we might go out and serve this world, serve our friends, serve our neighbors, serve our colleagues Zodat with we, the power that you give us. zodat we kunnen in deze wereld gaan om te dienen, om onze vrienden te dienen, om onze collega's te dienen, om onze familie te dienen. Zoals dat u ons heeft gediend. And we in ourselves do not have power, En wij van onszelf hebben geen kracht. so we turn to you. Dus keren we ons naar u. Our faces are toward you as the Sabbath begins. Onze gezichten zijn naar u gericht wanneer deze Sabbat begint. And we request, Father, that you will give us the power that you want to give us. En we vragen van u, Heer, dat u ons die kracht geeft die u ons wilt geven. I personally, I have nothing to give to this crowd who is gathered here. Ik heb niks te geven aan de mensen die hier zitten. I know that if I were to empty my heart and give them the best that is in me, they would leave here with less than nothing. En ik weet dat als ik zelfs het beste van het beste zou geven dat in mij zou zitten, zouden ze van weggaan met minder dan niks. So, Father, I pray that you will be glorified. Dus Heer, ik vraag dat u geprezen zou worden. That you will speak through me, use me as a channel of blessing to Dat those who u are gathered here. door mij zou spreken, dat u mij als een kanaal zou gebruiken voor uw woorden. Amen. Thank you for what you want to do. Heer, dank u voor wat u wilt doen. Do your will and not ours. Doe uw wil en niet die van ons. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. I told you that we worked as missionaries in West Africa for 4.5 years. Ik heb jullie verteld dat wij als missionaries hebben gewerkt in West-Afrika voor een viertal jaar. During this time, we spent a lot of time trying to understand the people we were working with. En gedurende deze periode hebben we heel veel tijd geïnvesteerd om de mensen waar we mee werkten te begrijpen. Because this was a culture which was essentially totally uninfluenced by Christian principles. Want dit was de cultuur die in oorsprong totaal onbeïnvloed was door christelijke cultuur. Here in Europe, we take for granted that the biblical principles, the biblical values underlie our cultures. Hier in Europa nemen we dat soms voor normaal, dat die christelijke fundamenten heel hard in de samenleving aanwezig zijn. But it's not necessarily that way in all places in this world. Maar dat is niet het geval in alle plaatsen in de wereld. We were working for a people in northern Benin whose name we were called the Otomari people. We werkten voor de mensen in Noord-Benin die de Otomari mensen genoemd werden. And
considered, until very recently, they were considered a tourist attraction. They were a very primitive tribe. En tot vrij recent werd dat volk geconsidereerd als een soort toeristenattractie, omdat ze zo als stam nog leefden. And they're very proud of their culture. They're very proud of their tradition. En ze zijn heel trots op hun cultuur en op hun tradities. And there's a lot of good in their culture. En er zijn heel veel mooie, goede dingen in hun cultuur. But as we began to understand how they think and how they interact with the world and what their worldview is, En naar gelang dat we beginnen begrijpen hoe dat hun wereldbeeld is en hoe dat hun cultuur is, we realized there were some things that were very different from the culture, a culture that is influenced by Bible principles. en we begonnen te beseffen dat er heel veel verschillen waren met een cultuur die beïnvloed is door christendom. So, for instance, they believe that if you encounter someone who's been involved in an accident on a motorcycle or any car, any sort of an accident, Dus bijvoorbeeld, zij geloven dat als jij iemand kent die bijvoorbeeld betrokken is geweest bij een moto-ongeluk of eenders welk ongeluk. and if you go to help that person and touch that person, En als jij die persoon gaat helpen en als je die aanraakt, and that person later dies because of the accident, en als die persoon later sterft door dat ongeluk, that you become ceremonially impure, you become a murderer in that culture. als dat het geval is, dan word jij ceremonieel onrein. Dus dan word jij eigenlijk een soort van moordenaar bestempeld. Now, in our minds, it's not your fault that this person was in the accident. You're trying to help them. Nu, in ons denken is dat uw fout niet, dat jij die persoon wou helpen en dat die gestorven But in is. their minds, you're defiling yourself and you will become an outcast from society until you perform expensive rituals to purify yourself. Maar in hun denken heb je je eigen besmet in zekere zin en word je buiten de groep gezet totdat je heel dure rituelen kunt veroorloven, dankjewel, om je terug proper te maken. And for the rest of your life, some stigma, some of this impurity, this uncleanness will rest over you because of your involvement in this person's death. En voor de rest van je leven zal er dit soort idee en stigma aan u plakken dat jij betrokken waart bij de dood van die persoon. So there was a man who crashed on his motorcycle on the way to a village. En er was een man die gecrashed was op zijn moto op weg naar het dorp. This is very common there because the roads are bad and the motorcycles, there's many motorcycle crashes. En dat is vrij vaak voorkomend, omdat er veel motto's zijn die daar gebruikt worden en dat de wegen niet zo goed zijn. And he was lying not far from the road and many people pass on this road. En hij lag niet ver van de weg en heel veel mensen passeerden er langs. For 3 days he is laying there beside the road. Voor 3 dagen lag hij daar langs de weg. Still alive. Nog steeds levend. And whenever somebody passes, he's calling, help me, help me. En wanneer dat eenders wie passeerde, riep hij, help, help. And people just keep walking. En mensen They won't bleven even doorwandelen. acknowledge it. Ze keken zelfs niet People ernaar. wouldn't go and tell anybody there's somebody who's been in an accident. They wouldn't even go to the hospital and say, go pick up that man, because they didn't want to have anything to do with his accident. Mensen gingen zelfs niet naar anderen om erover te vertellen van er is iemand die hulp nodig heeft. Ze gingen zelfs niet naar het ziekenhuis om te zeggen er is iemand die jullie hulp nodig heeft. Dat was gewoon, daar werd niet over gesproken. Eventually the man died of exposure, laying out in the open for 3 days. Uiteindelijk is die persoon gestorven gewoon puur door het feit dat hij daar 3-4 dagen lag te lijden. And hundreds of people knew about this. En honderden mensen wisten hiervan. So how are you going to go to this culture and talk to them about the story of the Good Samaritan? Dus de vraag is nu, hoe gaat je naar deze cultuur gaan en spreken over de goede Samaritaan? Such a beautiful story of the man who helps the one who's been wounded by the thief. Zo'n mooi and puts him on verhaal. his donkey and takes him to the inn and pays for him. Deze and persoon nurses him komt. and oil and wine and all of this involvement. En helpt de persoon die overvallen is en brengt hem naar de herberg en zorgt voor olie en wijn en alles wat dan nodig is. If you try to tell this story in the Automari culture, the old people say, no, you're teaching heresy. You're trying to lead our young people astray. Als je dat
aanleert aan de mensen van die stam, dan gaan ze zeggen, wow, wat dat jij hier aanleert, dat zorgt ervoor dat alle jongeren foute dingen gaan beginnen doen. So we talked about this, we dealt with this, we discussed how can we help Bible principles to become attractive to people in this culture. Dus we hebben hierover gesproken met hen van, oké, maar hoe kunnen we ervoor zorgen dat we de Bijbel op zo'n manier kunnen voorstellen voor hun dat hun interesseert, dat hun aantrekt. And there were many beautiful things that happened while we were there. En er waren veel mooie dingen die dat gebeurd zijn toen dat we daar zijn. People who wouldn't be involved at all with a dead person, anybody who'd been in an accident. Mensen die totaal niet betrokken wouden zijn met eenders wie die daar in een ongeluk terecht was gekomen. They overcame their fears and suddenly this was not an issue for them anymore. They realized Jesus was stronger than this tribal tradition which was causing people to die. Ze hebben hun angst achter zich gelaten en gezegd van oké, Christus is sterker dan deze traditie in onze stam en zijn beginnen durven naar mensen toe gaan om hun te helpen die daar bijvoorbeeld in een motorcrash zaten. For over 3 years, every Monday we had all day Monday we devoted to training. Gedurende 3 jaar hadden we elke maandag dat we apart hadden gezet voor training. That was the best day of the week. Monday was so great. Het was de beste dag van de week. Maandag was geweldig. And we went through the entire Bible. We went through all different aspects, different Bible stories that would be interesting and important in that culture. En we gingen door de hele Bijbel en we behandelden verschillende verhalen en aspecten in de Bijbel die daar belangrijk zou kunnen zijn in hun ogen, in and hun after we cultuur. had been through the Bible stories, we started going through specific doctrines. En zodra we langs verschillende Bijbelverhalen waren gegaan, begonnen we verschillende geloofspunten te overlopen. Talking about the Word of God. Sprekende over het woord van God. Talking about the Trinity, the Godhead, the nature of God. Over de drie-eenheid. Then we started talking about God the Father. Begonnen we te spreken over de Vader, God We de were taking Vader. about 1 week for each subject. En we namen ongeveer een week voor elk onderwerp. But then we came to Jesus, the Son of God. En dan kwamen we bij Jezus als Zoon van God. And we got stuck. En we zaten vast. And we spent 3 or 4 months En we hebben 2-3 maanden eraan gezeten. talking about Jesus. Sprekende over Jezus. And I've been a Bible worker. I've been an evangelist for many years. En ik ben een bijbelwerker geweest en een evangelist voor vele jaren. But this was the first time I really experienced the power of God in such a powerful way among so many people. Maar dit is de eerste keer dat ik de kracht van God in zo'n indrukwekkende manier heb gezien onder zoveel mensen. Our lives, our ministries were transformed Onze leven en ons ministry waren getransformeerd hierdoor. as we week after week studied the life and the death of Jesus. Terwijl dat we week na week het leven en de dood van Christus bestudeerden. So I don't think that our weekend is going to have the same effect as several months of study. Ik denk niet per se dat ons weekend hetzelfde effect gaat hebben als onze maanden Bijbelstudie. But I hope it has a little bit of the same effect. Maar ik hoop dat het een beetje hetzelfde effect gaat hebben. And I hope that it starts you and inspires you and helps you to continue this study of the life and especially the death of Jesus. Maar ik hoop dat u op weg helpt en inspireert om het leven van God, van Jezus meer te bestuderen. Because in Hebrews 12, In Hebreeën 12, the first 3 verses, I take this as the foundation of my presentation of Jesus on the cross. de eerste 3 versen van Hebreeën 12 neem ik als het fundament van deze studie. Are there no lights in here? I think. I can see, but I don't know. Yeah, there we go. Aha. Hebrews 12, verse 1. Hebreeën 12, vers 1. Therefore, since we have so great a cloud of witnesses surrounding us, Wel nu dan laten wij ook nu wij door zo'n menigte van getuigen omringd worden. are people watching you? Kijken mensen naar u? Are people watching us? Kijken mensen naar ons? Like I said earlier, I have a one-man business. I'm refinishing wood floors. Zoals ik jullie al eerder vertelde, ik heb mijn eigen zaak en ik
vernieuw en herstel houten vloeren. I advertise on Facebook, I advertise on Google. En ik maak reclame op Facebook, op Google. And it is amazing how many of my customers have told me, we know you're a Seventh-day Adventist. En het is ongelooflijk hoeveel mensen mij al hebben verteld, ja, we weten dat jij een zevendedagsadventist I bent. say, how did you know? En ik zeg, hoe weet je dat? Oh, we found out. We searched you Oh, up. dat hebben we hebben dat wel gevonden. We hebben erachter gezocht. And I can tell you, I'm nervous when somebody tells me, we know you're a Seventh-day Adventist. En ik kan nu met u delen, ik ben echt nerveus als mensen mij zeggen, ja, ik weet dat je zevendedagsadventist Because bent. to that person at that time, I am representing the entire Seventh-day Adventist church. I might be the most contact they have with the Seventh-day Adventist this whole year. Want voor die persoon op dat moment representeer ik zevendedagsadventisme. Het kan zijn dat ik de enige ben waar dat ze hun contact mee hebben voor een lange tijd. People are watching us. Mensen kijken naar They're ons. talking about us. Ze praten We over are ons. surrounded by a great cloud of We witnesses. zijn omringd door een menigte van getuigen. And so because of this, let us lay aside every encumbrance and the sin which so easily entangles us. En doordat we omringd zijn door die getuigen, laat ons dan afleggen alle last en de zonde die ons zo gemakkelijk verstrikt. And let us run with endurance the race that is set before us. En laten wij met volharding de wedloop lopen die voor ons ligt. Because people are watching, Omdat mensen we are kijken, called to live a certain way. zijn we ertoe geroepen om op een zekere manier ons leven te He's leiden. comparing this to a race. Het wordt hier vergelijkt met een wedloop, met een We're race. the runners Wij zijn degenen die lopen and the world is the spectators. en de wereld zijn degenen die in de They're tribune zitten watching, en aan how are het the kijken Christians zijn. running? How is that race Ze going? kijken naar ons, hoe gaat die race? Would you agree with me that the biggest problem for Christianity throughout history has been Christians? Kan u met mij akkoord gaan dat het grootste probleem voor het christendom gedurende al deze jaren eigenlijk christenen zijn geweest? That the greatest problem, the greatest hindrance, the greatest burden for the church has been people who take the name but don't live the life? Dat het grootste probleem, de grootste last, mensen zijn geweest die de titel wel op zich namen, maar niet het leven van een christen leiden. Somebody in my family will hardly go into church today. Iemand in mijn familie gaat niet naar de kerk vandaag. I talk with her and sometimes I try and I appeal. I say, it would be so good for you. Ik praat met haar en ik probeer haar te overtuigen en te zeggen van, weet je, het zou echt heel goed zijn voor u. But she tells me about how the youth pastor tried to molest her when she was 11 years old. En zij vertelt mij over hoe dat een jeugdpredikant haar probeerde te misbruiken wanneer dat zij 11 jaar oud was. It's easy for me to understand that going to church is difficult for her. Het is makkelijk voor mij om te begrijpen dat naar de kerk gaan voor haar heel moeilijk is. I understand the atheists who reject God and reject religion because of the example of so-called Christians. Ik begrijp atheïsten die christendom en Christus en de Bijbel verwerpen gewoon puur door het beeld dat ze hebben gekregen van zogenaamde christenen. And Paul tells us it shouldn't be that way. En Paulus vertelt ons dat dat niet zo zou moeten zijn. People are watching and we have a responsibility to live in a certain way because of the witnesses. Mensen kijken naar ons en we hebben een verantwoordelijkheid omdat wij omringd zijn door getuigen. But I don't know how it is in your Bible. Ik weet niet hoe dat is in jullie Bijbel. But for me, the end of verse 1 is just a comma. It's not a period. Ja, het is the same. Bij hem is het einde van vers 1 een komma en niet een punt. And so we miss the point if we just focus on verse 1 and say, people are watching, we have to live a certain way. Dus we missen het punt als we stoppen daar. I cannot encourage you to live the Christian life sufficiently well. Ik kan jullie niet aanmoedigen om het christenleven goed te leiden. I cannot inspire you or motivate you. Ik kan jullie niet inspireren of motiveren. It is not in me to do that. Het is niet in mij of aan mij om dat te doen. Nor is it in you to respond. En nog is het aan jullie om daarop te reageren. It's not possible. Dat gaat niet, dat is onmogelijk. One person talking to another person cannot bring that person up to the level that Christians are called to live.
Eén persoon kan niet een andere persoon op dat level helpen waar dat wij als christenen zouden moeten zijn. This is not an activity. This is not a responsibility we have been given. Dit is niet een verantwoordelijkheid die op onze schouders rust. Paul doesn't finish his sentence in verse 1. Paulus eindigt zijn zin niet in vers 1. He says, "Let us run the race with endurance. Let us set aside the sin and every encumbrance." Hij zegt, laat ons alle last van zonde afleggen die ons zo gemakkelijk verstrikt en laten wij met volharding de wedloop lopen die voor ons ligt. How are we to do this? En hoe moeten wij dat doen? What is to be our source of power? What is to be the source of motivation? Wat moet onze bron van kracht en bron van motivatie zijn? Fixing our eyes on Jesus. Terwijl we het oog gericht houden op Jezus. Fixing our eyes on Jesus. Ons oog op Jezus houden. Excellent, thank you. The only way we can run the race is by fixing our eyes on Jesus. Enige manier waarop dat wij de race kunnen lopen is door onze ogen op Christus gericht te houden. There's the fastest American runner. De snelste Amerikaanse loper. Marathon runner for the marathon distance. Marathonloper. His name is Meb. Mebe? Meb. M-E-B. Dat is zijn Meb. naam, Mebe. It's short for Mebrathon, and his last name is Keflezighi. He's not originally American. He comes from Somalia. Dat was het kort voor nog iets anders. En hij is niet origineel Amerikaans, hij komt van Somalië. From Somalia. And he has run the Boston Marathon. He has the fastest American time for running the Boston Marathon. 2 hours and 8 minutes for 42.2 kilometers. That's very fast. Hij heeft de marathon van Boston gelopen in 2 uur nog iets. Ah ja, voilà. Dat was 40 nog wat kilometer. Ik ben niet goed met nummers, sorry. Yeah. So it's 42.2, right? That's the marathon distance. So he wrote a book because when you do something like that, you want to make more money, so you write a book and you Dus sell a hij book. heeft dat gedaan en hij heeft een boek geschreven, want als je zoiets doet, dan wil je meer geld verdienen. Dus hij heeft een boek And my geschreven wife erover. knows that I like to run, and so she bought me the book. En zijn vrouw wou dat hij leerde lopen en dat hij ging lopen, dus ze heeft hem dat boek gekocht. I haven't read the whole book. Ik heb het boek niet helemaal Probably gelezen. I should because Waarschijnlijk zou ik dat wel moeten doen. I don't run as much as I would like to. But En ik I loop read one niet part of it. zoveel als ik zou willen, maar ik heb er een deel van gelezen. And in this part, he tells about his body posture while he's running. En in een deel dat ik heb gelezen, spreekt hij over postuur van zijn lichaam wanneer hij loopt. The proper body posture, he says, you need to be leaning forward. De juiste lichaamshouding, als je loopt, moet je wat naar voren Running is leunen. basically a controlled fall. You're almost always falling, and so you're putting your foot out to keep yourself from falling and hitting the ground. Dus lopen is een gecontroleerd vallen. Dus je moet naar voren leunen en elke keer vangt je op door je benen naar voren te And zetten. he says after you've been running 30 kilometers at this kind of pace, En hij zegt, nadat je 30-tal kilometer hebt gelopen op zo'n you start to tempo, get tired. begint je moe te worden. And your body form, you start to slouch like this. En je lichaamshouding begint meer zo te zijn. And then you're going to slow down. You're not going to win the race. En dan word je trager en dan gaat je de race niet winnen. So he has a trick for keeping his head up and his body in correct posture. En dus hij heeft een truc om ervoor te zorgen dat zijn hoofd omhoog blijft en dat zijn postuur juist blijft. He wears sunglasses. Hij draagt een zonnebril. He says, of course, that's because of the sun. Hij zegt natuurlijk is dat ook But it's omwille also van de because zon. if his head starts to drop and he's Maar running, het is and he's ook doing this, dat wanneer dat zijn hoofd begint te zakken, the sunglasses are going to start falling off of his nose. begint de zonnebril ook van zijn neus te So in order zakken. to run the race, he has to keep his head up. Dus om ervoor te zorgen dat hij de race kan winnen, moet hij zijn hoofd recht houden. And the sunglasses are just a trick for him to do that. En de zonnebril is een truc om ervoor te zorgen dat dat I lukt. think that's what Paul is talking about here. To run the Christian race, we have to keep our head up. We have to keep our eyes on Jesus. Ik denk dat Paulus daarover spreekt hier. Om te zorgen dat we de race kunnen eindigen, moeten wij het oog op Jezus gericht houden. The author and perfecter of faith, De leidsman en voleinder van het who geloof. for the joy set before him endured the cross, Die voor de vreugde die voor hem vooruitgesteld was, despising the shame, het kruis heeft verdragen en de and schande, has sat down at the right hand of the throne of God. veracht en aan de rechterhand van God And he says, zit. for consider him who has endured such contradiction, such hostility by sinners against himself.
Want let toch scherp op hem die zo'n tegenspraak van de zondaars tegen zich heeft verdragen, opdat u niet verzwakt en bezwijkt in uw zielen. so that you will not grow weary and lose heart. I already said that, sorry. Okay. So he's saying we have a race to run. Dus hij zegt, er is een race te lopen. People are watching us. Mensen kijken naar ons. And we've gained the power to run the race when our eyes are fixed on Jesus. En de kracht om die race te lopen krijgen we door onze ogen op Christus te Especially houden. on the cross, when Jesus is hanging on the cross. Vooral onze ogen op Christus die aan het kruis hangt. And if we consider him, if we think about him, if we fix our eyes on him, En als we op hem letten en naar hem kijken, especially while he is being mistreated by sinners, vooral wanneer dat hij slecht behandeld wordt we door will not zondaars, grow weary and lose heart. zullen we niet verzwakken of onze zielen zullen niet bezwijken. When Paul went to Corinth, Toen Paulus naar Korinthe ging, he had one goal in mind. He had one message. had hij één doel, één boodschap. Later he says, to the Jews I became as a Jew, to the Greeks I became as a Greek. Later zei hij van, voor de Joden ging ik als Jood, voor de Grieken ging ik als Griek. So his method may have been adapted to the people so that they would understand him, but his message was always the Dus same. zijn methode kan anders geweest zijn voor degene die hij probeerde bereiken, maar zijn boodschap was altijd 1 hetzelfde. Corinthians chapter 2 verses 1 and 2. 1 Korinthe 2 vers 1 en 2. And this is, he has just come from Athens. If you read the book of Acts, he comes from Athens where he has this amazing sermon in Acts 17. Dus hij komt juist van Athene, waar hij een geweldige preek heeft gehad in Handelingen Acts Acts 17. 17. But he doesn't have much results. There's not much fruit in Athens. Maar er was niet veel resultaat of vrucht in Athene. And so it seems like he's reaffirmed his commitment to one central message when he gets to Corinth. En het lijkt dat hij zijn aandacht terug heeft gecentreerd op één ding wanneer dat hij in Korinthe And aankomt. when I came to you, brethren, I did not come with superiority of speech or of wisdom, proclaiming to you the testimony of God. En toen ik bij u kwam, ben ik niet gekomen om u met voortreffelijkheid van woorden of van wijsheid het getuigenis van God te verkondigen. For I determined to know nothing among you except Jesus Christ and him crucified. Want ik had mij voorgenomen niets anders onder u te weten dan Jezus Christus en hem gekruisigd. That's it. That's his message. Jesus Christ and him crucified. He'll talk about it in any way he can, but that was his message. That was what he was talking Dat is about. het, dat was zijn boodschap. Christus en hem gekruisigd. Jesus Christ and him crucified. He says, I was with you in weakness and in fear and in much trembling, Hij zegt, ik was bij u in zwakheid, met vrees en veel beven. so that you would not trust human wisdom, but that you would see God's power. Zodat je niet menselijke wijsheid zou vertrouwen, maar de geest en kracht. So you would not have faith in the wisdom of men, but in the power of God. Zodat je niet zou vertrouwen op menselijke kracht, maar die van God in geest en kracht. So that's what I want to do here this weekend, is talk about Jesus Christ and him crucified. En dat wil ik doen deze weekend. Spreken over Christus en Jezus gekruisigd. This is my first day I've been in Belgium. Dit is de eerste dag dat ik hier in België ben. This is the first Sabbath I'm spending in Belgium. Het is de eerste Sabbat die dat ik hier in België I doorbreng. have to admit, I know nothing about Belgium. Ik moet toegeven, ik ken niks van België. So maybe this isn't a problem for you, but I have lived in many different countries. I've visited many more. Misschien is dit geen probleem voor jullie en ik heb in veel landen geleefd en nog meer bezocht. I've grown up in the Seventh-day Adventist Church. Ik ben opgegroeid in I'm Zevendaags a Adventistische kerk. fourth generation Seventh-day Adventist. Ik ben een vierde generatie But I have- Zevendaags Adventist. I have never been in any church with any pastor Ik ben nog nooit in een kerk geweest met een predikant. where I thought he talks too much about the cross. Ik ben nog nooit in een kerk geweest met een predikant waarvan ik dacht, die praat te veel over I Christus. don't know how it is with your churches, and maybe you hear about the cross and Jesus on the cross every week. Ik I weet don't know. niet hoe dat is in jullie kerken. Misschien spreken jullie over Christus en Christus aan het kruis elke week. From my background, from my experience, this is a message we don't talk about too much. I don't even think we talk about it enough in the Seventh-day Adventist Church. Maar voor mij en met mijn achtergrond heb ik zoiets van, deze is een onderwerp waar we niet genoeg spreken in de It kerk. should be the center of every message. Het zou het centrum moeten zijn van elke boodschap die we horen. Maybe it's just me, but I don't think we talk about it enough. Misschien ligt dat aan mij, maar ik vind niet dat we hier genoeg over In order praten. to understand the cross, Om het kruis te kunnen begrijpen, it helps to understand that Jesus chose to die on the cross.
helpt het om te begrijpen dat Christus ervoor koos om te sterven aan het kruis. The cross was not plan B. Het kruis was niet plan B. I've heard somebody say in front of a congregation, you know, if the Jews had accepted Jesus, he would have died in Jerusalem on the altar in front of the temple. Ik heb mensen horen zeggen, als de Joden Christus hadden aanvaard, dan had hij op een altaar voor de tempel gestorven. And I went to afterwards, I said, can you show me that from the Bible? En ik ben achteraf er naartoe gegaan en ik heb gezegd, kun je dat tonen aan de hand van de Bijbel? No, actually he couldn't. Nee, dat kan ik eigenlijk niet. So that would give the impression that the cross was like, oh, God is like confused or God is caught off guard and God says, oh, well, okay, we'll just deal with it anyway. We'll do the cross. It should have been differently, but we'll deal with the cross. En dat geeft de impressie dat God zoiets had van, we doen het aan het kruis, ja. But when we were studying the life and death of Jesus in Africa, it struck me like a truck coming out of nowhere. Maar toen dat we in Afrika het leven en dood van Christus bestudeerden, raakte het mij alsof dat er een vrachtwagen tegen mij reed. Jesus never lost control of the situation, ever. Christus heeft nooit de controle over de situatie verloren. Nooit. There was never a moment when Jesus was taken in a direction that he hadn't already predicted and planned and directed. Er was geen enkele moment waar dat Jezus wanneer dat Jezus de controle verloor of dat hij niet exact dat moment had gepland en wist wat dat er gaande was. And this might be totally foreign to us. This might be completely. En dat kan totaal vreemd zijn voor ons. I don't know how you grew up. I grew up in a small town in America. Ik weet niet hoe dat jullie zijn opgegroeid. Ik ben opgegroeid in een klein dorpje in Amerika. Yeah, far north in America, the winters were very cold. It could get to 40 below zero. In het noorden van Amerika, in de winter kon het er min 40 zijn. Yeah, life was tough. I mean, people were, living very simple. We were quite poor. Het leven was hard en mensen leefden er heel simpel en mensen waren arm. Everybody had a gun. And, iedereen had een wapen. And so we would sit around and talk, and us guys, we'd sit around and talk. How would you want to die? En als mannen zaten we dan bij elkaar en waren we aan het praten. Hoe zou je willen sterven? So, if you could choose, how would you want to die? Als je zou kunnen kiezen, hoe zou je dan willen sterven? And I guess the thought of growing old and just sleeping, dying in our sleep was too strange to us. So we were thinking, if you're going to die violently, if you're going to die with some unnatural death, how are you going to die? Ik denk dat het idee voor ons van dat als je oud zou zijn en dat je in je slaap sterft, dat gewoon te saai was voor ons. En we waren aan het spreken over, als je niet natuurlijk zou sterven, als er echt iets zou gebeuren en zo. So we think it shouldn't be bloody, it shouldn't hurt. Het zou niet bloederig moeten zijn, het zou niet pijn moeten doen. It should go quickly, we shouldn't feel pain. Het zou snel moeten gaan. We shouldn't feel pain. Geen pijn voelen. And so we came to the conclusion that the best way to die would be to freeze to death. Dus ze kwamen uiteindelijk tot de conclusie dat de beste manier om te sterven was om dood te vriezen. Because we all knew what frostbite was like. We all knew what hypothermia was like. We knew what it was like to get very, very cold. Want we wisten allemaal hoe dat voelde om onderkoeld te zijn. Sorry, ik weet niet hoe dat je moet vertalen. Ja. And at first your fingers hurt, but then the pain goes away. It's okay. Dus eerst doen je vingers pijn, maar dan voelde niks meer, dus dat is oké. Okay. A little deeper, but that pain goes away. En dan doe je het wat verder, nog wat zeer, maar dan gaat dat weer weg. People who die in the cold, they take their clothes off at the end. They feel so warm, they feel so good. They just seem to go happily. So to us that seemed like a good way to die. Mensen die sterven door de kou, op het einde doen die hun kleren uit omdat ze het zo warm hebben, omdat ze zich zo goed voelen. Dus. We never ever considered a method of dying that involved torture. We zouden ons nooit kunnen inbeelden wat dat het zou zijn om te sterven door torturing, marteling. That involved
hanging on a cross for 6 hours while you're slowly suffocating and being mocked by people standing around you? Wat dat zou inhouden om 6 uur aan een kruis te hangen, waardoor dat je langzaam stikt en waar dat er mensen rondom je staan die je belachelijk maken. After being whipped and scourged and having your beard pulled out. Na geslagen te worden en je baard eruit getrokken te hebben. Being spit upon and having people slap you in the face. Om bespuugd te worden, om mensen te hebben die in je gezicht slagen. This didn't even enter our minds. Dat kwam zelfs niet in ons hoofd op. Nothing even close. Zelfs niet iets dat er in de richting van And so ging. maybe it was because of this that when I realized Jesus chose to die the way he died. En toen dat ik besefte dat Christus ervoor koos om te sterven op de manier waarop dat hij stierf. That it struck me so hard. En dat raakte mij zo hard. Why? Waarom? Why? Waarom? Why would you choose to die like that? Waarom zou je ervoor kiezen om zo te sterven? John chapter 10. Johannes hoofdstuk 10. Starting in verse 11. In vers 11. Jesus says, like 4 or 5 times he says in these verses, that he is choosing to lay down his life. 4 of 5 keer zegt hij in deze verse dat hij ervoor kiest om zijn leven af te geven. In verse 11 he says, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. In vers 11, ik ben de goede herder. De goede herder geeft zijn leven voor de schapen. Verse 15 again. In 15. I lay down my life for the sheep. Ik geef mijn leven voor de schapen. Verse 17, I lay down my life. Vers 17. Omdat ik mijn leven geef. So that I may take it again. Om het opnieuw te nemen. Verse 18, no one has taken it away from me. Vers 18, niemand neemt het mij af. But I lay it down on my own initiative. Maar ik geef het uit mijzelf. I have authority to lay it down. Ik heb de macht het af te geven. And I have authority to take it up again. En ik heb de macht om het terug opnieuw te This nemen. commandment I received from my Father. Dit gebod heb ik van mijn vader ontvangen. Back in John chapter 3. In Johannes hoofdstuk 3. Back in John chapter 3, Jesus says to Nicodemus, just as in John 3:14. Vers 14. John 3:14, as Moses lifted up the serpent in the wilderness. En zoals Mozes de slang in de woestijn verhoogd heeft. Just like Moses lifted up that snake on the pole in the wilderness, and the people who looked at it were healed from their snake bites. Mozes die dat de slang verhoogd heeft in de woestijn en dat mensen ernaar moesten kijken. Even so must the Son of Man be lifted up. Zo moet de Zoon des Mensen verhoogd worden. So that whoever believes will in him have eternal life. Opdat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. That Moses lifting up the snake on the pole was a symbol of salvation that he is going to use. En hij zei dat Mozes, die dat de slang omhoog heeft gezet in de woestijn, was een symbool dat hij ging gebruiken. We go back even further to John chapter 2. We gaan nog verder terug naar Johannes hoofdstuk 2. John 2 verse 19. Vers 19. Jesus answered them, destroy this temple and in 3 days I will raise it up. Jezus antwoordde en zei tegen hem, breek deze tempel af en in 3 dagen zal ik hem laten herrijzen. Destroy this temple and in 3 days I will raise it up. And verse 21 says he was speaking of the temple of his body. En in vers 21 staat er, maar hij sprak over de tempel van zijn lichaam. So when he was raised from the dead, his disciples remembered that he said this. Dus wanneer dat hij herrezen is van de dood, herinnerden zijn discipelen zich dat. He's saying, you're going to destroy me, I'm going to die, and I'm going to raise in 3 days. Omdat hij dat zei van, je gaat de tempel afbreken en in 3 dagen ga ik hem doen herrijzen. 3 years before it happened, he was saying it was going to happen. 3 jaar voordat dat gebeurd is, was hij dat al aan het zeggen. Time and time again, he's telling the disciples, we're going to Jerusalem, I'm going to be handed over to the rulers, I'm going to be crucified, I'm going to be raised the 3rd day. He's telling his disciples this over and over and over again. Keer op keer zei hij tegen zijn discipelen, ik ga naar Jeruzalem gebracht worden, ik ga overgeleverd worden aan de priesters, en ik ga sterven. En elke keer opnieuw heeft hij dat gezegd. En ik ga na 3 dagen terug herrijzen. All the way back in Deuteronomy chapter 21. Helemaal terug in Deuteronomium hoofdstuk 1. In the last 2 verses of Deuteronomy 21, there's a very de laatste 2 versen rule, a law that is given. Van Deuteronomium 21 is er een heel interessante
wet die gegeven wordt. You know, you read the book of Deuteronomy and it's all of these rules and all of these curses that come on people. Als je Deuteronomium leest, zie je al deze wetten en al deze vervloekingen die daar op mensen zouden komen. Cursed is the one who moves a boundary marker. Vervloekt is degene die dat de grenssteen verlegt. Dus, cursed is the one who puts a stumbling block in front of a blind person. vervloekt is degene die daar een struikelblok legt voor iemand anders. Cursed is the one who takes his father's wife. Vervloekt is degene die zijn vaders vrouw neemt. Cursed is this sinner, cursed is that sinner. Vervloekt is die zinner, vervloekt is die zinner. Over and over. You do Elke this keer sin, opnieuw. you will be cursed. Elke keer opnieuw. Als je deze zin doet, word je vervloekt. But check this out. En kijk hierna. Deuteronomy 21, verses 22 and 23. Deuteronomium 21, vers 21 en If a man has committed a sin worthy of death and he is put to death, wanneer iemand een zonde begaan heeft waarop de doodstraf staat en hij gedood wordt. so he's done something worthy of death and you put him to death. There was all of these Dus hij capital punishments. hij heeft iets gedaan wat dat de dood verdient en hij wordt gedood. Now, I'm not promoting this, even though I'm an American. I'm not promoting that we do this today. Ik promoot dat niet, ondanks dat ik Amerikaan ben, ik promoot dat niet. But this is the way it was here, and so God puts this in His law. Maar dat is de manier waarop het ging toen en God heeft dat in zijn If wet a man has gezet. committed a sin worthy of death and he is put to death, Wanneer iemand een zonde begaan heeft waarop de doodstraf staat en hij gedood wordt, has he received the punishment for his sin? heeft hij dan de straf ontvangen voor zijn zonde? At the point when the person is put to death, has he received the punishment for his sin? Heeft hij na zijn dood de straf voor zijn zonde ontvangen? Not maybe in a salvation Misschien niet in een sense, reddende zin. in that system, under that law, would the death have satisfied the death of the person have satisfied the punishment that he deserved? Maar hier in deze context You see what I'm trying to say? He's worthy of death. He dies. It's over. dus daar staat, hij verdient de dood, hij krijgt het en het is gedaan. This is the debt. The debt is paid. Finished. Dit is de schuld is betaald, het is gedaan. But it's not over. Maar het is niet gedaan. If a man has committed a sin worthy of death and he is put to death and you hang him on a tree. Wanneer iemand een zonde begaan heeft waarop de doodstraf staat en hij gedood wordt en u hem aan een paal hangt en hij is dus dood en je hangt hem aan een paal. We see this happening during the time of Saul. Je ziet dat gebeuren in de tijd van Saulus of David. His corpse shall not hang all night on the tree, but you shall surely bury him on the same day. Dan mag zijn dode lichaam niet aan de paal overnachten, maar u moet hem beslist dezelfde dag nog begraven. Okay, in my Bible, right here it has parentheses. Parentheses. In zijn Bijbel heeft het haakjes. Dus staat er iets tussen haakjes. This phrase here, for he who hangs on a tree is cursed of God. De zin staat tussen haakjes. Een gehangene is namelijk door God vervloekt. So all of these other curses come sin, curse, sin, curse, sin, curse. Dus bij al die andere dingen staat er zonde, vervloeking, zonde, vervloeking. Sin, punishment, sin, punishment. Zonde, straf, zonde, straf. And here you have sin, punishment. En hier heb je zonde, straf. Not sin, just being, Niet zonde. the person who's dead is not guilty of being hung on the tree. Dus de persoon die aan een boom hangt, is niet zondig van daar te hangen. An action can happen to a person and a curse can come on that person even if they themselves are not committing a sin to be worthy of that. Dus de persoon die aan de boom hangt, is niet er zelf schuldig aan dat hij aan die boom hangt, want hij is dood. Maar desondanks kan er wel een vloek op hem komen daardoor. This could get very technical, but the point is this. Het kan heel technisch worden, maar dit is het punt. All the other curses Alle andere vervloekingen come as a result of sin. komen als resultaat van But zonde. here's a curse Maar hier komt een that you vervloeking could come under die dat zou kunnen komen even if onder... you haven't sinned. Die zou kunnen komen zelfs als dat je niet gezondigd hebt. Now, you know what a loophole in a law is? Are there any lawyers here? Weet jullie wat dat Advocaat? een achterpoortje in de wet is? Zijn er... no, I don't think so. No lawyers? No. Geen advocaten?
Of But you know what a rechters. loophole in the law is? Weet jullie wat dat een achterpoortje in de wet Yeah, is? you did something wrong and you should have been punished, but because there's this little clause in the law, these few words, you're not going to be punished because of this. Dat gaat dan zo van, ja, je hebt iets fout gedaan en je zou eigenlijk gestraft moeten worden, maar door die kleine lettertjes gaat je toch vrij uit, omdat dat van toepassing is en dus... This is happening right now in Norway. There was a bunch of people who were arrested because of a big on a big drug bust. Er is iets wat dan nu gaande is in Noorwegen. Bijvoorbeeld, er is een hele groep die gearresteerd is geworden omwille van drugshandel. Many of them are being set free. En vele van hun worden vrijgelaten. They did things that were wrong. They broke the law. Ze hebben dingen gedaan die fout waren. Ze hebben de wet overtreden. Because undercover policemen were actually encouraging them to buy and sell drugs. Maar ze zijn dus vrijgelaten omdat undercover politiemannen hun hebben aangemoedigd om die drugs te verkopen. So this is a loophole. This is a way of getting out of the punishment, even though you deserve it. Dus dit is een achterpoortje en dat is een manier van uit de straf te komen, zelfs al heb je het gedaan. So God here in Deuteronomy 21, he built a loophole into his law. Dus God hier in Deuteronomium 21 maakt een soort achterpoortje in de wet. Not as a way to get out of the punishment. Not as a way to get out from under the punishment. Niet als manier om uit de straf te komen. But as a way that his son can come under the punishment while he is innocent. Maar zodat zijn zoon de straf op zich kan nemen, desondanks dat hij onschuldig is. All the way from Deuteronomy 21, God was building into his law that Jesus had to die on a cross. Helemaal al van in Deuteronomium 21 heeft God ervoor gezorgd dat er een manier zou zijn dat Christus de straf op zich kon nemen, zelfs al was hij onschuldig. Paul takes this up in Galatians chapter 3. En Paulus spreekt hier ook over in Galaten 3. He says, we are all under the curse of the law because we don't obey the whole law. Hij zegt, we zijn allemaal onder de vervloeking van de wet, omdat we de wet niet kunnen houden. Because the law says, cursed is everyone who does not obey everything written in the law. Omdat de wet zegt, vervloekt is degene die dat niet kan houden. But Christ has redeemed us from the curse of the law because he became a curse for us, because it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. Maar Christus heeft ons verlost van die vervloeking waar we onder zaten, omdat hij die vervloeking op zich heeft genomen. Omdat er staat hier in Deuteronomium 21 dat een vervloeking komt als je aan een paal hangt. The cross of Jesus was no accident. Het kruis waar dat Christus stierf was geen ongelukje. Jesus chose to die the way he did. Christus koos ervoor om te sterven op de manier waarop hij stierf. Op de dag at the time he did. En op dat tijdstip. On the cross as he did. Aan het kruis. The message of the cross, the word of the cross is power. De boodschap van het kruis is kracht. And part of that power en een deel van die kracht comes to us when we realize is er voor ons wanneer dat we beseffen that Jesus chose to die the way he died. Dat Christus ervoor koos om te sterven op de manier waarop hij stierf. And he made sure it happened. En dat hij ervoor zorgde dat dat op die manier gebeurde. He could have gotten out of it so many ways at so many times. Hij had er op zoveel momenten en op zoveel manieren onderuit kunnen komen. And that's what we're going to look at this weekend. En daar gaan we naar kijken dit weekend. Jesus died the way he did and he made sure it happened exactly as it happened. Christus stierf op de manier waarop hij stierf en hij heeft ervoor gezorgd dat dat op die manier is gebeurd. To the point that when he shouts out, it is finished, hanging on the cross. En zelfs op het moment dat hij riep, het is volbracht, toen dat hij aan het kruis hing. This is not the whimper of somebody who was carried around by the wishes of others. Dit is niet een kreet van iemand die geslingerd is van behandeling tot behandeling van andere mensen. This is not a resignation to fate by someone who couldn't help himself. Dit is niet een overgave aan het lot door iemand die zichzelf niet kon helpen. He raises himself up and he shouts. Hij trekt zich op aan het kruis en hij roept. He says, "It is finished."
En hij roept, het is volbracht. And it causes an earthquake. En het zorgt voor een aardbeving. And in that moment, he is establishing his kingdom. En in dat moment bevestigt hij zijn koninkrijk. It is the cry of victory. Het is een kreet van overwinning. It is triumph. Het is triomf. It is the conqueror declaring that he has won. Het is de overwinnaar die roept en die laat weten dat hij gewonnen heeft. The cross of Christ is power. Het kruis van Christus is een kracht. Jesus hanging on the cross is the gospel. Christus aan het kruis is het evangelie. And if we will fix our eyes on him, En als we onze ogen op hem gericht houden, we will experience that power. zullen we die kracht ervaren. And we will know what it means to run the Christian race. En dan zullen we weten wat dat het betekent om de christelijke race te lopen. Even if people are watching us. Zelfs als mensen naar ons kijken. I would like some help from you. Ik heb jullie hulp nodig. I would like to do something that I have found to be a big blessing in other times I've presented these topics. Ik zou graag iets doen wat ik heb ervaren als een zegen op andere momenten dat ik dit onderwerp heb behandeld. So to do this, I need 12 volunteers actually, but maybe we'll take 4 at a time. Om dit te doen heb ik 12 vrijwilligers nodig, maar misschien omwille van de tijd nu 5. Because I would like to have the 4 people at a time present the scripture reading for the next 3 meetings we're going to have together. Ik wil dat 4 mensen de schriftlezing presenteren tijdens de meetings. Present these passages together. Stand up here and present them together. Dus de bedoeling is dat jullie dat presenteren samen, dat jullie dat voorbrengen. And each of you will be reading just from one of the Gospels. En elk van jullie gaat van één van de evangeliën lezen. But you'll be reading it together, putting it into one story. Maar je gaat het samen lezen en in één verhaal steken. So one will be reading from Matthew. Dus één iemand gaat lezen van Matthäus. One from Mark. Iemand van Marcus. One from Luke and one from Iemand John. van Lucas en iemand van Johannes. And what you will be doing is taking the different pieces and the different parts of this story. En wat dat je gaat doen is, je gaat de verschillende stukjes van de verschillende passages And putting it all together into one narrative, one story. samenbrengen in één verhaal, in één geheel. So we know that Matthew and Mark, they say a lot of the same things. We weten dat Matthäus en Marcus veel dezelfde dingen zeggen. So then what people often do when they do this is, if Matthew and Mark and sometimes Luke are saying the same thing, En dus je moet als Matthäus, Marcus en Lucas hetzelfde zeggen. then the 2 or 3 people are talking at the same time. So it's kind of like a quartet, you're just talking and not singing. Dan moet je op dezelfde moment spreken erover, omdat dat hetzelfde is. Sometimes just one is talking. Dus op sommige momenten gaat er één iemand aan het spreken zijn, omdat dat alleen maar in die passage staat. Soms gaan er 2 mensen spreken, soms 3, soms 4. But do you understand the point? You're going through the story Snap once. je het een beetje? So you're not reading this and then this and then this. Dus You're putting it all together into one story and just reading it through one time. Je gaat niet eerst dat lezen en dan dat en dan dat en dan dat, maar je leest het alle 4 op dezelfde moment en je steekt het in één verhaal. Dus als er overlappingen zijn, dan doe je het samen. Dus dan gaat je niet zeggen, ah ja, dit en dit en dit, en dan de tweede, ah ja, dit en dit en dit heb ik ook, maar je doet dat op dezelfde moment. Do you understand the concept? Now the question is anybody willing to do it? It's actually quite a bit of work to put this together by tomorrow morning for the divine service, for the worship service. Ziet er iemand dat zitten om dat te doen morgen tijdens de eredienst?
And then we'll need more people to do it for the next time. And the next, we'll see. I mean, there's a lot of other activities. We'll see how much of this we do. Er zijn nog andere dingen ook die dat erna gaan komen waarschijnlijk. But at least if for tomorrow we could do this. This is the story of Gethsemane. Jesus in Gethsemane. Voor morgen op zijn minst, dit zijn de passages over Jezus in Gethsemane. He's in the garden, he's praying. Hij is in de tuin, hij is aan het The bidden. disciples are sleeping, Judas De comes. discipels zijn aan het slapen, Judas komt. So it takes some work to put it together. You don't have to do it perfect. No one expects you to have. Dus het vraagt wat tijd om het samen te steken, maar... Is there anybody who would be willing? 4 people. If it would be one family, that'd be really great. Okay, I see Ralph volunteering somebody. And you say yes? You guys can do it? Okay. So do you understand the concept? Yeah? But you got it, okay. If you need, I've videoed my family doing this because we have done the same thing. It's in Norwegian, but you'll get the concept where one is reading. So we each have a paper. Dus heeft een video waar dat zijn familie dat doet. Dus hij gaat dat laten zien en dan hebben ze allemaal een papier. Or you can do it on your phone or of tablet op je gsm of tablet of whatever. So, and then you just read through. So en you don't dan have to lees je memorize erdoor. anything. You're just reading and you're just practicing that. Ja, voilà. Great. So we look forward to hearing you guys tomorrow. And we'll see if we see how we'll do it for the next one. En dan zullen we wel zien hoe dat we het de volgende keer doen. Or should I just ask now, is there anybody who would like to do the next section? En wil er iemand de volgende sectie doen waar dat Jezus gearresteerd wordt? Dat een korter... Yeah, we're going to watch first. I'm just thinking that tomorrow afternoon we're doing the walk, right? So I'm not sure how much time we'll have. But should we just take it, just see how it goes tomorrow morning and then... Okay, we gaan or there are 4 afwachten. others who would like to do it. I saw a couple hands here. I can do it with them. Yeah? They're with. It doesn't have to be a whole family, but that's a cool way to do it. But they're actually 5. Aren't they 5? So they have somebody in reserve. Would you like to? He's a smart guy. I think he's figured it out. So, okay, then I won't take the time to write it up here now because I'll give you the verses afterwards. Hij gaat de versen nog opschrijven. Okay. Do you want to learn more about this? Willen jullie hier meer over leren? Are you looking forward to going through this topic? Zien jullie naar uit om dit onderwerp te bestuderen? There is nothing I do in life that I enjoy more than what we're going to be doing together Er this is weekend. niks in het leven dat ik liever doe dan dit onderwerp bestuderen. We're going to be looking at the closing scenes of Christ's life from the 4 Gospels, weaving them together to see this one powerful story that comes out. We gaan kijken naar het verhaal van Christus vanuit de 4 evangeliën en die samenzetten en zien welk beeld er naar voren komt. Because if there was, and tomorrow we're going to be looking at Gethsemane. En morgen gaan we kijken naar het verhaal in Gethsemane. If there was ever a time, Als er ooit een tijd was, if there has ever been a time when we almost lost our salvation based on something God did, als er ooit een moment was waar dat we bijna onze redding verloren zijn omwille van iets dat God it was deed, when Jesus was in Gethsemane. dan was het Jezus in Gethsemane. If there's ever a time when we see the weakness of God, Als er ooit een moment is waar dat we de zwakheid van God zien, or the weakness of Jesus in his of humanity, de zwakheid van Jezus in zijn mens zijn, it's in Gethsemane. dan is het in Gethsemane. And it is in Gethsemane where Jesus faces the decision. En het is in Gethsemane waar dat Jezus face-to-face staat met de beslissing. Moses lifted up the serpent in the wilderness. En Mozes heeft de slang omhoog gezet in de woestijn. The loophole has been put into the law from Deuteronomy. Het achterpoortje zit in de wet in Deuteronomium. The prophecies have been given throughout the Old De Testament. profetieën zijn gegeven geweest door het hele Oude Testament. He himself has been repeating and strengthening and giving new prophecies that he is going to die in this way very soon. Hij zelf heeft
herhaalt keer op keer dat hij op deze manier zou sterven. But when he goes into Gethsemane, En wanneer dat hij naar Gethsemane gaat, and we really see the story of Gethsemane, en dat je echt naar het verhaal kijkt in Gethsemane, we will wonder, is he going to do it? zullen we zien en ons afvragen, gaat hij het echt doen? Will he go through with it? Gaat hij ermee doorgaan? Every time I study the story deeply, I feel the suspense. What is he going to do? En elke keer als ik dat verhaal bestudeer, voel ik de spanning van, wat gaat hij doen? It's so fragile. It's so vulnerable. Het is zo fragiel en kwetsbaar. What's going to happen? Wat gaat er gebeuren? That's what we're going to look at tomorrow. En daar gaan we dus morgen naar kijken. Let's pray. Laat ons bidden. Father in heaven, Liefdevolle Vader in de hemel, we would never have invented the story of Jesus on the cross. we zouden nooit het verhaal van Christus aan het kruis kunnen verzonnen hebben. We didn't even know we needed it, We wisten zelfs niet dat we dat nodig hadden, but he did it. maar hij heeft het gedaan. And we thank you. En we willen u daarvoor danken. Thank you, Jesus, Dank u, Jezus, for choosing to die in that way om ervoor te kiezen om op die manier te sterven. and for going through with it En om ermee door te gaan. and for triumphing on the cross. En om de overwinning te halen aan het kruis. We have seen this evening that the cross is power, We hebben deze avond gezien dat het kruis een kracht is. and we ask that you will help us to fix our eyes on you, En we vragen om ons te helpen om onze ogen op u gericht te houden. that we will do what John the Baptist said and we will behold the Lamb of God. En dat we zouden doen zoals dat, Johannes de Doper zei, zie hier het lam Gods. That you may take away our sins Dat u onze zonde zou mogen wegnemen. and give us strength to run the race with endurance. En ons kracht zou geven om de race met volharding te lopen. In your holy name we pray, Jesus. En in uw heilige naam bidden we dit, Jezus. Amen. Amen.